Hey mensen, of mensen, kijkers van de Gamer Games en welkom bij weer een nieuwe aflevering GTA 4. Ik heb deze mooie auto, dus ik zal hem even hier voor de deur parkeren en ik zie hier al zo'n hele mooie pijl. Dus dat betekent dat wij hier naartoe moeten en dan zullen we eens even kijken wat ons hier te wachten staat. Het zal wel weer, weet je wat, we zien het wel. We zien het allemaal wel. Klop, klop. Hey, Nico. Hey, Nico. Come in. Thank you. Het zijn net vrienden. Alleen, ik vind ze niet aardig. Nee. Kom op, ze ontvoeren me en ze schieten een kogel door de buik van Roman heen. Lay off that stuff. Oh, hier. Je zit hier nog een beetje te snuiven. Because ook, zeg. Because it clouds your judgment. Not now, it's not the time. Nou, judgment. Ik zal wel even mijn mond houden, dan kunnen jullie goed het verhaal volgen. I'm a fool. Drunken fool. Nico's here. We're going to go take care of that guy. I take it you won't be joining us? Make him suffer. People forget pain so quickly. You need to calm down with that stuff. Calm? Why? So I can be like you, Mr. Barbiturate. Always so fucked up on painkillers, you don't give a shit. You need to calm down. Where would we be now if I was calm like you? Let me guess. In a prison camp in Siberia, or selling hash to tourists in Red Square, or still in the Navy. Which is it today? Be careful, Dimitri. Be fucking careful. You be careful. You're getting crazy. That's the way it works. I am angry. You are calm. I scare you reason. It works. Yes, but you've angered the wrong people. Blah, blah, too many blah, bodies, blah, too much blah, attention blah, blah, will be blah. Dealt with if we don't start playing by the rules. I've angered people. Me? Not we. Strange. When I give out the money, it's us. When I have to push people, it's me. All alone. Don't think I cannot see through you. After all we've done together. You're getting delusional. Look, we have to go. I fucking love you. Yes, yes. I fucking love you. I know. Yes. But you treat me like a child. I run things my way. Dmitry Raskolov, my fucking way! Get out of my sight! Or I fucking kill you! I'm not saying don't run things your way. I'm saying be calm. Here. Take a couple of these. What are you still doing here? I said get out of my sight! Oké, die gast die was een beetje gestoord. Ja, die was helemaal niet goed bij zijn hoofd. Echt niet. We're going to that sex shop. Oh, we gaan naar de sex shop. Nou, oké, vooruit dan. Skyven making goed. Porno in his basement. Nou, and he didn't cut Mikhail in. Least he could have done is sent over. Ik ben benieuwd wat you hij know how much money there is in selling this stuff online? A whole fucking heap. We're going to ignore what Mikhail deze said auto and try not snel. To kill them. En taking a bite of this pie would be very profitable for our operation. Praten, I got no problem with sparing some lives. Leuk. No, it's Mikhail that has that issue. Moeten mij goed kunnen can't verstaan keep his finger off the triggers. Dus wees even stil, alsjeblieft. Wees stil. Oké, goed zo. Oh, oeps. Ja. Oh, oké. Nou. En natuurlijk, zoals jullie hebben gezien, was er gisteren geen dual survival. Nee, helaas. Dat kon even niet, want het is echt super druk op school. En ja, ik ga mijn school er niet aan onderlijden. Zal ik het zo zeggen. En nu moeten wij weer iets doen. Enter the shop.
Maar om het goed te maken, want ik natuurlijk wil ik het wel goed maken, want ik vind het ook niet leuk voor jullie. Upload ik morgen, ja, morgen, dus de dinsdag, upload ik morgen. En nu komt er een filmpje, maar dat maakt niet uit. Where's your boss? Dus upload ik morgen, nu ga ik het eindelijk afmaken. De Harold Wine met Nick Bouwhuis. Ja. En dat vonden jullie vorige keer wel leuk, dacht ik. Dus waarom niet nog een keer? De Harold Wine met Nick Bouwhuis, morgen. Komt die online en dan kunnen jullie weer leuk kijken hoe ik met Nick Bouwhuis leuk een spelletje op Minecraft heb gespeeld met natuurlijk nog een paar anderen. En waarom gaat hij nou weer eens even met de wapen staan? Uh-oh, moeten we hem nou weer neerschieten? We ain't making that much cash. Is that a fact? Listen, big guy, we moeten alleen maar op zijn rechten. En dan is het al goed. Shoot this scumbag in the leg. Is een been. Hoppakee. Ha. Zo, dat is goed gedaan. Nou, kom op. Hij zei trouwens scumbag. Dat is best wel grappig. Scumbag. I got something special in his pants. I need to show it to the world. Fuck, why couldn't you make this easy? Nou. We're out of here, Nico. Moet je nou dood of niet? Weet je wat? Wacht, ik schiet je in je arm. Bam. Haha. En jij, ben jij nou dood? Nu wel. En jij? Nee, weet je wat? Laat maar. Nee, wacht. Ik hou niet van mensen zoals jij. Is het duidelijk? En jij ook, oké? Oké, het is goed geweest nu. We gaan weg. Wat is hier nog allemaal te zien? Zijn hier nog leuke dingen te zien? Even kijken hoor. Hier allemaal posters. Oh, en daar zien we iets op de tv wat we liever niet willen zien. Dat mag niet. Oké, we gaan weer eens even een stukje rijden. Dat vinden we zo leuk. En iemand speelt Metro 2033. Dat is ook heel erg speciaal. Nee, dat is helemaal niet speciaal. Oh, ga je nou weer er doorheen praten? Laat mij nou toch eens een keer praten, joh. Jeetje. Nou ja, wat maakt het ook uit. Dan zijn ze ook weer hun verhaal kwijt. En wij gaan natuurlijk even rijden naar iets. En ik weet helemaal niet naar waar. Maar we zullen het wel zien. Ik volg gewoon de TomTom. Die zal wel de goede weg aanwijzen. Tenminste, dat hoop ik. Zometeen zitten we ergens anders voor. Zometeen staan we in één keer in Rusland. Wie weet. Dat zou wel zijn, zeg. Als je in één keer in Rusland staat. Oh. Het zou wel koud zijn daar. En ik haat koud. Ik ben de winter echt helemaal zat. Echt wel. Gewoon helemaal zat. Bah. Winter? Nee. Niet. Nee, niet leuk. Winter is niet leuk. Ik haat winter. Oh, waar gaan we de auto hier even? The shop is just down that alleyway. Pick out what you like. Tell them to put it on Mr. Faustin's account. Ja, we mogen een wapen kopen. Dat is mooi. Dan hebben we meteen een beter wapen als deze. Dit kleine pistooltje. Right. You don't look like a cop. Buy what you want. Nou, ik ben benieuwd. Wat mogen wij kopen? Eens even kijken. Als ik nu ergens kan lopen of zo. Ah, zo. En we moeten per se een micro SMG kopen. En dat is dit ding. Ja, dat is dit. Oh, nu druk ik op het verkeerde knopje. We moeten per se deze kopen. Maar dat doen we dan ook maar gewoon. Want het wordt ons gevraagd. En als Nico iets gevraagd wordt, dan doet hij dat ook. Kijk eens aan. We hebben het gekocht. Ik weet niet hoeveel ammo ik heb. 50 maar. Dat is niet zoveel. Dat vind ik niet zoveel. Kunnen we misschien nog meer ammo kopen? Ik wil nog een keer 50. Oh, dat kost wel veel geld, zeg. Ha! Dan moeten we weer geld verdienen. Dan moeten wij weer geld verdienen. Ik hoop dat deze gast ook nog wel geld geeft. Drive us to Mr. Faustin's. Maar volgens mij hebben we wel al een gratis wapen gekregen van hem. Dus dat zou... Of dat zou... Dat is natuurlijk ook best wel fijn.
So, you and Mr. En ik ben benieuwd waarom we dit wapen moesten kopen van hem. Heel benieuwd, zometeen moeten we weer iemand liquideren misschien. Het zou toch wat zijn. Heel dit spel draait om schieten en ik het allemaal. Wat André? Helemaal geen André, wij heten Nico. Wij zijn ook geen Chinese thee. Nou zeg, het gaat weer lekker met het spraakgebrek. Chinese tweeling of zo, of hoe je het ook noemt. Chinahees. Ik veel. Maar in ieder geval, dat zijn twee van die mensen die aan elkaar geboren zijn. Dat is niet fijn. En die hebben misschien wel één naam. Dat zou kunnen natuurlijk. Maar ik zei, wij heten Nico. Dus zo'n Siamese tweeling kan dat misschien ook wel zeggen. Wij heten Nico. Zeg maar, als hij Nico heet dan en ze zitten aan elkaar. Maar dat mag je eigenlijk niet mee spotten, dat is niet leuk. Nee, en ik spot er ook niet mee, maar ik leg het alleen maar even uit om alles te verduidelijken. Ah ja, dat is mijn taak om alles te verduidelijken. En hier heb je een vuilniswagen. Waarom kom op een vuilniswagen in deze mooie wijk? Dat past niet echt, nee. Zo, we zijn er weer. Thank you for your help, Nico. Ik wil wel geld. Geef me geld, please. Geef me geld. Kom op. Gaat. Ja, $400 erbij. Dat is mooi. Haha. Daar houden we van. En Nico ook. Daar houdt Nico zeer zeker van. Want dan kan hij natuurlijk weer mooie kogeltjes kopen voor zijn wapen. Want ik vond echt dat ik... Oh, waarom zet ik nou weer de radio aan? Dat is helemaal niet de bedoeling. Of wacht, zo een keer, voor één keer is radio luisteren. Hey, wat is dit voor radio? Ah ja, Vladivostok. Dat is wat een leuke radio, jongen. Er staat dan weer een nieuwe F op de radar. Maar daar gaan we niet naartoe. Nee, dat doen we niet. Ik ga naar huis. Ik rijd naar huis. En dan weet je wat, zet die radio maar weer uit. Want dan heb ik toch... Dat voegt nou echt niks toe aan speciale waarde of zo. Ja, misschien dat ze ooit een keer een leuk liedje draaien of zo. Maar dit vond ik niks. En ja, we zijn alweer bijna thuis. En dan ga ik weer mooi deze aflevering afsluiten. En even de auto hier mooi parkeren. Oh, nu ga ik de verkeerde. Kijk me toch even uit. Ik moet hem wel goed parkeren hoor. Ja, en in het gele vak. Huppakee. Oké, mooi. Dat is ook weer geregeld. En dan lopen wij naar binnen toe. Oh nee ja. Nico, as you're my cousin, serieus. I want you to use family business how you like. Anytime you want cab, you call me. Thank you, cousin. That could be very useful in this city. Ja, oké. Nou, dat was echt heel erg nuttig. Dus niet. Oh, wat? Ik ben even aan het lezen. Oh. En krijgen we dan ook geld als we dat doen? Ja, er staat daar nou in beeld of je... Dan kan je de car service of zo bellen. En dan kan je gaan rijden. Maar dan wil ik wel geld krijgen natuurlijk. Maar dat doe ik dan wel een keer buiten de opnames. Want dat is helemaal niet speciaal. Zo'n taxirit. Maar weet je wat? Ik sluit hier nu de aflevering af. Want het is wel weer mooi geweest voor vandaag. Morgen dan een The Herobrine met Nick Bauhuis. Als extraatje, omdat er van het weekend geen Dual Survival is gekomen. En ja, dan vraag ik natuurlijk om even te abonneren als je nog niet geabonneerd bent. En even een like te geven en ook een comment. Dus een reactie. En ja, dan zie ik jullie graag volgende keer weer terug bij een nieuwe GTA 4. Doei!